Friesland rent voorop in de wraad van het elektrisch varen en fietsen. En daar moet volle meer de klam oplissen in binnen- en buitenland. Dat vindt de provincie. Zo moeten de Friese ondernemers vaker op internationale beurzen staan met hun elektrische producten. Maar ik in eigen provincie moet het promoot worden. En daarom is er dit weekend een hoes bij de elektrische botenbouwers van Heeg. Ze willen ze aan de Friesen zien laten wat de nieuwste ontwikkelings binnen. De belangrijkste ontwikkeling is denk ik op het gebied van accu's. Dus dat er meer capaciteit beschikbaar is en dat er langer en efficiënter op gevaren kan worden. De batterijen worden dus heel tijd beter. Maar ik kom er heel tijd nieuwe typen boten bij. Ze had Gerben Zwerver van Elfsteden Vaartvakanties krijgt 2 miljoen euro investeerd in Olve kanaalboten. Die het mensen hier kennen om een week het wetter op te gaan. We hebben er natuurlijk wel even rekening mee moeten. En het is ook nog niet iets makkelijk, dat moet ik er eerlijk bij zeggen. Maar goed, we nemen mogelijk het risico dat wij het zien hier goed mee op mij komen. En ja, het is een toekomstinvestering. En wij hopen dat we de meesten zover krijgen dat ze mooi varen willen op het elektrisch varen. Die kans lieken de komende jaren grut. Hield dit meer Frieske vaarroutes binnen alleen nog maar toegankelijk voor elektrische boten. En ook elektrisch fietsen zit in de lift. De Frieske fietsfabrikanten rennen voorop in de ontwikkelings. En doel is om beide dingen in het toeristisch aanbod aan elkaar te koppelen. Dus bij gelijks pakketaanbiedings. Van een week een elektrische boot en een elektrische fiets hier. De botenbouwers denken dat de groei er nog lang net uitgaat. Op dit stuit hebben ze ook nog boten met gewone motoren. Maar uiteindelijk moet alles eruit kennen. Ja, dat denk ik wel. Het gaat steeds zwaarder en groter en sneller. Dus ik denk dat alles straks elektrisch kan.